dat je deze smintel ook met water af moet kunnen halen. Nu wil het echter wel zo dat je vaak toch nog wel een paar dagen blauw of roze of rood rondloopt. Dit willen we niet. Dit willen wij niet als sminker zijnde. Maar ook degene die gesminkt wil graag plezier hebben van zijn smink en niet maar alleen maar daarna ellende. Veel mensen verwijderen hun smink met de babydoekjes. Dit werkt op zich prima, maar in veel babydoekjes zit alcohol. Alcohol kan reageren op de smink, waardoor er allergische reacties kunnen optreden. En dit is iets wat wij in ieder geval willen voorkomen en wat ook helemaal niet nodig is. Dan wordt smink vaak met make-up remover verwijderd. Werkt ook prima. Is eigenlijk helemaal niet nodig. En je moet best wel hard poenen. De methode die ik heb ontdekt is afgeleid van eentje die ook in Amerika veel werd gebruikt en is laten zien op internet. Met een washandje, babyzeep, veel water. En om het gewoon goed uit te leggen, is er eigenlijk maar één manier en dat is jullie laten zien. Mijn filmkwaliteiten zijn niet de beste, maar ik hoop dat jullie het in ieder geval wel begrijpen. Ik ga in ieder geval even mijn camera van mijn gezicht afhalen. Wat gebruik ik? Een washandje of een handdoek of zoiets. Deze maak ik simpelweg nat. Ik ruim een beetje uit. Ik gebruik Zwitserland of top-to-toe gel, in ieder geval een baby shampoo. Flink wat op mijn washandje. En hiermee ga ik aan de slag. Daar ben ik weer. Wat ik doe? Ik pak het washandje en ik ga niet lopen poenen. Nee, ik ga lopen deppen. Met het deppen haal ik al een heel groot gedeelte van de smink weg. Je ziet het eigenlijk worden geabsorbeerd door het washandje en door de zeep. Ja. Natuurlijk ben je even aan het deppen, maar zoals jullie zien wrijf ik helemaal niet. En dit is ook het fijne ervan. Ook als je hebt te maken met kinderen. Die houden er niet van om flink te wrijven, flink te boenen en het is helemaal niet nodig. Kan zijn dat je nog wat meer zeep nodig hebt. Gebruik het gewoon. Maak het jezelf gewoon lekker makkelijk. Het hoeft niet moeilijk te zijn, het kan gewoon makkelijk. Ondertussen kijk ik een beetje in de spiegel. Kijk wat ik allemaal aan het doen ben. Nou, het is in ieder geval nog een flink stukje blauw. Blauw is dan niet een van de meest makkelijke kleuren om te verwijderen. Rood is ook zo'n hele fijne kleur. Maar zoals jullie eigenlijk zien, dep ik de smink van me af. Ik wrijf niet. Ik dep het eraf. Wat je doet als het er bijna helemaal af is. Je doet hem nog weer nat. Zo nat, je draait hem om. En je had restanten van de zeep eigenlijk. Wrijf je zo weg. Waardoor je weer prima voor de dag kunt komen. Zonder dat je gehinderd wordt door enig blauw kleurtje.